schrijft hij aan meneer pastoor Zande, Duitsland. En in 1933 was dit voldoende om die brief te laten bezorgen. Nog even een postzegel plakken en dan morgen op weg naar school de brief in de brievenbus doen. Wat een verschil met vandaag. Wij sturen onze vraag nu per e-mail en verwachten onmiddellijk antwoord. Is onduits onvoldoende, dan gebruiken we Google Translate. Weten we het e-mailadres niet, dan zoeken we dat via internet op. We kunnen natuurlijk ook bellen. Iedereen, zelfs schoolkinderen, hebben tegenwoordig wel een mobieltje. En hier ook geldt dat de internet kan helpen om het nummer op te zoeken. We kunnen ook persoonlijk naar Zande gaan. Het is maar 40 kilometer. Dus een fluitje met de cent, een fluitje van de cent met de auto of de e-bike. Zoals gezegd, in 1933 geen mobieltjes en ook geen e-bike. Het aantal auto's en telefoonaansluitingen in Billingen waren waarschijnlijk op twee handen te tellen. Als Jurissen naar Zand wilde, dan had hij de keuze uit lopen, fietsen op een zware ouderwetse fiets zonder versnellingen, of vervoer, openbaar vervoer. En dat was een mijl op zeven. De brief is gepost. En nu maar hopen dat de pastoor van Zanten de moeite wil nemen om de gevraagde informatie op te zoeken en op te sturen naar Millingen. Natuurlijk werd het archiefstuk zelf niet opgestuurd en de kopieermachine had de pastoor niet. Dus overschrijven en per brief sturen. En een antwoord kan natuurlijk ook een teleurstelling bevatten. Bijvoorbeeld dat het doorverwezen wordt naar een andere instantie. Dan begint het hele proces opnieuw. Brief schrijven en wachten. Zo komt de informatie beetje bij beetje, brief voor brief binnen. En elk antwoord roept weer nieuwe vragen op. De olievlek wordt steeds groter en het aantal brieven ook. Het zal u duidelijk zijn geworden waarom Jurissen spreekt over sprokkelingen. Hij sprokkelde letterlijk de informatie bij elkaar. Wat een verschil met tegenwoordig. Vooral het zoeken is veel anders geworden. Via internet zijn miljoenen krantenpagina's te vinden en te downloaden. De collecties van archieven en musea zijn vaak online beschikbaar. Niet alles natuurlijk, want in de archieven liggen nog steeds pareltjes die je daglicht nog nooit gezien hebben. Verder zijn oude actes vaak digitaal beschikbaar, zodat wij deze thuis kunnen bestuderen. We moeten Jurissen dankbaar zijn dat het stuk volgehouden heeft. Het resultaat, een omvangrijk boek met heel veel informatie over Millingen en over de Millingse geschiedenis. En een boek met hiaten.